Laat makkelijk maken voor mensen met kiezen. Ja, dat
Strekken en dan weer even een Jelle terug? Hè? Of hebben we nog even terug? Ik vind het wel lekker, Ja, kijk. Spelen maar door, jongens. Ja, oké. Ik vind het eigenlijk van. Wij tapen wel. Zullen we weer gewoon naar de thuisbasis, D-Major, D-woord?